De dijk is bedoeld om de dwarpen in de Noord-Easthoeken beter bereikbaar te maken. Benamen in Dokkum is het effect van de centrale as goed te vernemen. Ondernemers en bedrijven binnen tierenwies met de dijk. De centrale as had een hele positieve invloed gehad. We hebben volle meer klantbewegingen hier in Dokkum kregen. En we hebben ook een heel grote tijdwinst maken op het gebied van ons eigen vervoer. We hebben een stuk van 12 bussen die dagelijks gebruik maken van de centrale as. En vroeger moesten ze terug alle dwarpen. En nu kunnen ze in één keer richting de Friesland, Grens en de polder rijden. En dat jouwt een prototiepwinst. Nou, vanaf de eerste uren moeten we er super volle gebruik van. En ja, ik kan het net precies aanwegen, maar het scheelt per heen weer bij ons minimaal 20 minuten, denk ik, of een kwartier 20 minuten. En als je dan maar 20 auto's heen weer rijdt, dan scheelt het best wel heel veel woorden op een dag. Al in 2000 is het definitieve besluit voor de centrale as naam. Maar pas in 2016 ging de dijk iepen. Zo'n die tijd vernemen ze in Dokkum dat bedrijven er graag blijven willen. En er komen een soort nieuwe bedrijven bij. De industrieterreinen zitten zo goed als vol. Wij zorgen bijvoorbeeld op het bedrijventerrein dat wij de Aarronde 4 weer 33 hectare bedrijventerrein in de 4 gemeenten uitdoen gaan. En dat is 64% meer dan de behoefteraming van de provincie. Het is de grootste investering in infrastructuur die de provincie Friesland ooit dingen had in Friesland. Er is een lietse 400 miljoen in deze regio geïnvesteerd. Er is van alles gaande in deze regio. En daar is de centrale as wel de drager van best. Het blijkt eigenlijk naar meer impuls te hebben, maar meer nieuwe bedrijven en mensen die blijven dan wij toch in. Dus wij ben er gewoon super blij mee. Dokkum leidt volle centraler dan het vierwieling leidt.